Welkom bij de demo-video van Exact Synergy ITSM. Door middel van e-mailintegratie wordt met ITSM een incident automatisch afgehandeld. De startpagina in Synergy bevat een box met daarin alle oplosgroepen waar je zelf lid van bent. Wanneer je doorklikt op een oplosgroep, zie je verschillende tabbladen, waaronder de mailbox. Hier komt de zojuist verstuurde mail binnen. Deze mail kun je aanvinken en er direct een incident van maken, maar het is natuurlijk ook mogelijk om eerst de mail te openen. Via de knop Incident krijg je de mogelijkheid om in het scherm dat verschijnt een bestaand incident te kiezen waaraan je de mail wilt koppelen. Je kunt hier vervolgens een nieuw incident aanmaken. Wanneer je de contactpersoon invult, worden automatisch de bijbehorende gegevens ingevuld, zoals telefoonnummer en e-mailadres. De zichtbaarheid van velden kan afhankelijk zijn van andere velden op een incident. In dit geval komt configuratie-item beschikbaar wanneer je type hardware selecteert. Wanneer je voor dit incident de urgentie en impact hebt bepaald, wordt de prioriteit er automatisch aan gekoppeld. Het incident dient nu verder aangevuld te worden voordat het wordt bewaard. Hierna is de mail automatisch uit de mailbox verwijderd en is deze als document gekoppeld aan het incident. Naast de mailbox staan er nog andere tabbladen in de oplosgroep, zoals een dashboard of een overzicht van alle urgente calls. Op het tabblad met de actieve incidenten zie je alle openstaande incidenten op dat moment. Aan de hand van kleuren, die zelf te bepalen zijn, kun je de status van een incident bekijken. In dit geval is wit een nieuw incident en rood betekent dat de uiterlijke oplostijd van het incident bereikt is. We openen het zojuist aangemaakte incident. De bovenstaande balk geeft de status van het incident weer. Onder in het scherm is te zien dat de mail is opgeslagen als een document en dat deze ook gekoppeld is aan het incident. Op basis van onder andere de prioriteit zijn nu de uiterlijke respons- en oplostijd automatisch gevuld. De totaal besteden tijd wordt gevuld op het moment dat je een incident bewerkt en vervolgens bewaart. Er verschijnt dan een Time Spent on Call venster, waarbij je het aantal minuten dat je aan het incident hebt gewerkt invult, inclusief een omschrijving en een uursoort. Wanneer je op OK klikt, zal er een verzoek worden aangemaakt wat is gekoppeld aan het incident. De totaal besteden tijd is hierdoor ook automatisch gevuld. Binnen ITSM is het mogelijk om naast incidenten ook andere soorten entiteiten te definiëren, zoals configuratie-items. De kaart van zo'n configuratie-item bestaat uit diverse andere velden, knoppen en tabbladen als dat we bij een incident hebben gezien. Ook een contract is binnen ITSM een entiteit met zijn eigen velden, knoppen en tabbladen. Aan een contract is een service level gekoppeld, waarin op basis van de prioriteit de tijden zijn vastgesteld waarbinnen een reactie naar de klant moet worden verstuurd of waarbinnen het incident moet zijn opgelost. Ook is er aan een contract een service window gekoppeld. Daarin staan de tijden vermeld waarbinnen de organisatie service dient te verlenen aan haar klanten. Zoals gezegd kunnen er verschillende soorten entiteiten gedefinieerd worden. In het onderhoudsscherm kunnen velden worden toegevoegd of verwijderd of worden versleept naar de gewenste plek. De mogelijke veldtypes worden getoond.